Welcome, dames en heren. It is the full moon for January 2022. This is the Lezing for the vis, kreeft en schorpioen shares. Dames en heren, what a full moon. This full moon is verlaat, geheim en dingen wat mensen was aan het spelen. Dames en heren, alles komt even boven water. Hey! Nou, dames en heren, informatie come out that some sort of a new start that jullie vis, kreeft of schorpioen wil, dat het gaat niet lukken. Sommige van jullie vis, kreeft of schorpioen probeer een ramli of boodschappen een lieve vrouw in Nederlands te brengen door de falsificatie van de resume en curriculum vitae van een old Stenbok ZZP'er om deze Leo in Nederlands te brengen onder de vrouw informatie en naam. En dit is een situatie waar een oud supervisor gaat door with een zeer deceptive spelletje. De man heeft creëerd chaos voor de reputation van een steermaker of Stenbok vrouw. De man heeft alles gedaan, buitenlandse mensen betalen om data en informatie te ontvangen, om een steervrouw in Nederland te brengen onder de vrouw data en informatie. En nou mensen in authority is nou achtergekomen wat de speel was en wat is gebeurd. Dus ik zie dat jullie kreeft dat het gehoopt voor some sort of a new start. Het gaat niet lukken. Sommige van jullie kreeft wil een lieve vrouw in Nederlands brengen onder de naam en de bedrijf van een ZZP, een Stenbok ZZP. Het gaat niet lukken. Oké? Dus beoordelen. En de beoordeling is dat mensen in authority nou recognize dat een maakman of een steermaker of Stenbokman probeert data en informatie van een Stenbok ZZP'er te geven aan een boodschappenvrouw om een leier in Nederlands binnen te halen en mensen nou recognize de play van deze man. Dus verdriet voor een steermaker of Stenbokman. Mensen recognize de speel van deze man en wat deze man heeft gedaan. Het time moment is hier voor een jong steermaker of Stenbok en zijn moeder, omdat mensen recognize dat een ramsteermaker of Stenbok vrouw en zijn kind probeert data en informatie te ontvangen en zit met mensen curriculum vitae te frauderen aan de mensen te geven. Mensen nou komen achter waar de breekt van een breekt van een heleboel geld. Dat moeten uitbetalen. Waar is het geweest? Mensen recognize dat jullie kreeft some sort of data en informatie come over de energie van de 7 van zwaarden waar een brief was gestuurd met een heleboel geld naar iemand en jullie kreeft, niet kreeft, want jullie zijn waterman, heb iets gedaan en de brief genomen. Mensen recognize dat jullie hebben de brief genomen. Dan we zien dat jullie had gehoopt voor some sort of a new start. Geen new start komt op voor een lieve vrouw. Een lieve vrouw en een ramvrouw is in een heleboel problemen. Mensen in authority nou komen achter wat een lieve vrouw en een ramvrouw heeft gedaan. Conflicts voor een lieve vrouw en een ramvrouw. Communicatie komt uit over een lieve vrouw en een ramvrouw vanuit het buitenland. En mensen recognize wie deze persoon is en wat is gebeurd. Oké, we gaan even kijken. De sunrising mensen. Nou, met de sunrising mensen beoordelen. Some sort of informatie come out. En de informatie is over de licht. Dat een maag, een steermaker of Stenbokman, hebben iets gedaan dat was niet door de boek. Nou, deze man heeft data en informatie van een oude Stenbok-vrouw ontvangen en wil het aan iemand anders geven, aan een boodschappenvrouw geven,
om some sort of a reisdocument, some sort of a vergunning te aanvragen. Nou, dames en heren, ik ga het even uitleggen wat is gebeurd. En this is how vreselijk. Deze mensen hebben geen respect. Ik denk dat sommige mensen haat de mensen voor wat ze hebben. Sommige mensen creëren a fault en dan wil het onder de tapijt vegen. Maar je hebt geen gevoelens voor de persoon dat je hebt het teken gedaan. En ik denk dat dit is zo vreselijk vanwege doordat jullie hebben dingen gedaan dat is onder de tapijt gevegen en mensen nou recognize wat is gebeurd. Nou, een stiermark of Steenbok vrouw heeft een groot beoordeling aan een stiermark of Steenbok man gebracht waar deze man is nou verdriet. En wat deze man heeft gedaan is dat deze man heeft gecreëerd some sort of a manier om data en informatie. Deze man heeft betaald voor data en informatie of heeft iemand betaald om data en informatie van de stiermark of Steenbok, deze vrouw, te krijgen. Oké? En mensen recognize wat deze man heeft gedaan. Verdriet voor deze man, omdat mensen recognize dat deze man was the one die access data en informatie voor een oude stiermark of Steenbok vrouw. En deze man is gepakt, omdat de stiermark of Steenbok vrouw heeft stevig in haar schoenen gestaan tegen een stiermark of Steenbok man voor wat hij heeft gedaan door de access van die vrouw data en informatie. Oké, dus deze vrouw stond stevig in haar schoenen. Die man heeft deze vrouw data en informatie geaccess om en willen geven aan iemand anders in het buitenland. Dus a tower moment is here for a young stiermark of Steenbok. Deze young stiermark of Steenbok nou vertel dat zijn baas en een boodschappenvrouw is degene dat heeft hem gevraagd om de vrouw op te bellen en de e-mail te sturen dat ze hebben best wel een aantrekkelijk band voor de vrouw zodra de mensen kunnen de vrouw curriculum witte krijgen en at dezelfde tijd gebruikt de mensen bedrijf om een leervrouw in Nederland te brengen aan de volste benodigdheid, dames en heren. Nou, wat is hier gebeurd is dat deze young stiermark of Steenbok is gepakt. En een tower moment is voor deze persoon omdat mensen was achter de speel van een oude maagstier of Steenbok man en deze jonge man. Mensen was achter de spelletje van wat ze zitten om te doen. Nou, het is een situatie waar een vrouw is een ZZP'er. Oké? En deze jonge man vraagt een vrouw december 11 stuur een mailtje. Ja, we hebben een aantrekkelijke band bij some sort of international company. En wij willen graag een gesprek met jou. De vrouw heeft een gesprek op 13 december. All of a sudden, hij wil connecten met haar on LinkedIn. Nou, luister nou, dames en heren. Ik connect niet met iedereen. Ik moet mijn oude collega's of vrienden of kennis. Oké? En iedere keer is meerdere keer dat deze LinkedIn. En somehow, een maakman moet nou realiseren. En ik denk dat de Belastingdienst was echt deze man echt goed pakken. Deze maakman en ze kennis van deze maakman werkt met een boodschappenvrouw. Oké? En deze maakman heeft de vrouw ook ZZP aangenomen en gevraagd. En de vrouw heeft, weet je, moet echt stevig in haar schoenen staan tegen deze man. En dan de man creëert another illusie. En de vrouw was, okay, so it's December. Okay, let's see. In de tussentijd, de vrouw bedrijf in het buitenland, in de Verenigde Staten, stuurt mail naar de vrouw. De mail is gestuurd van November 17. En december 20, ik ging terug bij de USP store. En de mail was vermist van November 17 tot december 20. Niemand weet waar de mail is. Niemand heeft geen tracking number voor de mail. Omdat een maag en een kreeftman hebben hier aangewerkt om de data en informatie aan een leer
in de Verenigde Staten, dat is illegal in de Verenigde Staten, oké? Deze is illegal omdat de kreeftman hebben fout gedaan. En ingebruiken in zijn werknemerhuis in 2012. Creëert een illusion voor deze oude Steenbokvrouw. De Steenbokvrouw is weggelopen. En de man creëert zoveel illusie omdat hij wil de waarheid niet uitkomen. Dames en heren, deze Steenbokvrouw werkt voor een kreeft. En deze kreeft betaalt zijn vrienden en kennis om de vrouw leven kapot te maken. Ook dat de vrouw heeft niks gedaan. Ze heeft de rechtszaak gewonnen. Ze heeft weggelopen omdat wat hij heeft gedaan was als mensen had geweten. Dames en heren, de volgende person dat hebben conflicts met werkgever, werknemer. Eerst geen beoordeling, omdat werkgever ging too far. Als je gaat even in iemands huis gaan ingebroken, de sleutel van de person tas op de workfloor, hout nemen en kopie van de sleutel van je werknemer, dat is too ver. En dit gebeurt in Nederland. Oké? This is fraud en het is fout. En deze man wil niet. En nou die vrouw gaat alles vertellen. Omdat deze man is too ver gegaan. Oké? Het is een situatie dat je ingebruik in je werkgeverhuis. Oké? Je laat collega de huissleutel van de vrouwhuis gekopieerd. En je hebt in de vrouwhuis ingebroken. En dit wil je niet boven water komen. En als je laat de vrouw even gaan. Oké, omdat je kan het zien. De vrouw heeft niks gedaan. Ze hebben haar werk goed gedaan. Je hebt haar gestuurd om een studie te doen. De vrouw heeft bam 1 keer diploma gehaald voor de studie. In Nederlands. Oké. Dus dit is het discriminatie? Of is het een vorm of hate crime? Omdat deze man ging door achter die vrouw. Leugens, deceptiveness. De vrouw gaat naar de Verenigde Staten. De man is achter de vrouw. De man creëert chaos in de vrouwleven. De man geeft de vrouw kind, data en informatie. Om een ander buitenlandse persoon in Nederland om te komen. Nou, dit is niet een Nederlandse man. Want hij is niet in Nederland geboren. En hij heeft geen Nederlandse paspoort. Oké, dit is iemand. Dat is van een ander European land. En die man is mentally disturbed, dames en heren. Dit is een situatie. En nu dat je wil niet stoppen. Nu gaat mensen de waarheid weten over wat je hebt gedaan. Dames en heren, de volgende keer daar is. Want heel veel Nederlanders hebben het ook meegemaakt. Oké, mensen willen daar niet over praten. Deze situatie is dat mensen gaan naar de GGW omdat deze situatie mest mensen op. Maar ik ben 1 persoon. Jij gaat mij niet kapot hier aan. Oké, omdat jij bent mentally disturbed. Oké, je bent over mijn rek gegaan. Dus is een situatie waar mensen nou wil weten wat precies is gebeurd. Oké, en die vrouw had niks gedaan. De vrouw was gestuurd voor een studie in 2012. De vrouw 2011. Ze krijgt een dikke bonus gestuurd om een studie te doen. En de vrouw kwam achter dat mensen was in haar huis. De vrouwhuis was ingebroken. De vrouwkind was in Nederland van de Verenigde Staten. Het huis was ingebroken en raar dingen. En dan de buren zegt, ja, mensen zitten in je huis te gaan als je bent op je werk. En je zegt, wat? Je komt thuis en je recognize wat is gebeurd. En ja, je probeert maatregels en je komt achter hoe je sleutel is gekopieerd. Omdat december 8, 2011, de vrouw zit om beoordeling gesprek te doen. En de coworker, de collega van jou, van de vrouw, is in haar tas geweest om haar telefoon. En de collega, ze komt terug van de beoordeling gesprek en de collega zei, ja, ik was in je tas geweest.
Dames en heren, niemand heeft de rek in je tas te gaan, oké? Je werkt als een boekhouder of whatever, je bent op je workfloor. Niemand heeft de rek in je tas om te gaan als jij zit ergens anders in een gesprek. Dames en heren, dit gebeurt en het gebeurt in Nederlands. En diegene, dat is personeel zaak, want ze deelde kamer met personeel zaak. Zij was niet gestudeerd voor personeel zaak. De vrouw heeft geen verstand daarvan. Je gaat niet in iemand tas om te zeggen dat ja, je telefoon gaat af. Dus ik ging in je tas en de telefoon uit te zetten. Nee, omdat die vrouw zet haar wakker aan en ze zet het uit en ze bent op de weg in haar auto. Dames en heren, daar zijn werkgevers dat ging te ver. Als je gaat in een werknemerhuis, je kopie de sleutel van de vrouw en ging in de vrouwenhuis omdat je bent op zoek naar dat die vrouw heeft geheim. Niet iedereen heeft geheim, je bent te ver gegaan. Het is zo ver gekomen, dames en heren, dat die vrouw zegt nee, weet je, dit is niet goed. De vrouw denkt, oké, ik maak die studie af, bla bla bla. Ze ging naar werk, bla bla bla. Maar die zei, oh, weet je wie is in je huis ingebroken? En de vrouw zegt, dit is wat de vrouw zegt, ja. Nou, wie is in mijn huis ingebroken? Je gaat echt naar de gevangenis voor wat je hebt gedaan. Omdat de vrouw weet het, omdat de broer kunnen aan de vrouw vertellen dat mensen was in en uit haar huis wanneer ze was daar niet. Nou, de baas van de vrouw is connected met een family of boodschappenman. De man is een groot criminal. Niemand wil zaken doen daarmee. De vrouw is bekend van de man. De man vraagt de vrouw om samen te werken. De vrouw zegt nee. Wanneer de man recognized dat hij kon niet wat hij wil krijgen. Hij ging naar de vrouw baas achter haar rug. Nou, dus arme vrouw is niet van bekend wat is gebeurd. De ramman heeft geliegen en bedriegen en dingen verteld dat was niet waar. Hij en de vrouw baas is in de vrouwhuis geweest om geheim. Nou, dames en heren, niet iedereen heeft geheim. Oké? Daar zijn sommige mensen die hebben geen geheim. Dus daar komt een verschil van mening tussen werkgever en werknemer. En hoe ze weet dat die had iets mee te maken. Haar baas heeft haar gemaild op haar privé mail. Hoe je baas weet jouw privé mail. Dat was wanneer ze weet iets is niet goed hieraan. En de vrouw ging naar de gesprek. En voor de vrouw begint, de vrouw zegt, sorry, maar ik wil graag deze gesprek opnemen. Ik heb 2 tegen 1 en ik wil graag de gesprek opnemen. En de vrouw heeft de gesprek, die zei ja, en ze heeft het opgenomen. Oké? En die mensen hebben de vrouw aan de vrouw internet om gewoon de gesprek achter te krijgen, omdat ze recognize dat ze hebben een grote fout gedaan. En ze proberen een speling te doen en de vrouw was zoiets, de vrouw informatie, die heeft zo ver gegaan, dat ze wil de vrouw zo beschadigen, dat ze verkoopt de vrouw informatie aan de donker web. Ze root de vrouw computer in Engeland. Okay, why the partner computer, 2 mensen is in a house, omdat de vrouw was bang in haar huis. De vrouw partner moet van een andere city naar de vrouw even gaan wonen, vanwege dat die mensen breken in haar huis. Ze hebben alles opgeschreven, geen hulp voor die vrouw. De vrouw wordt abussen. Alleen om uit te vinden dat haar zoon was daar, dus ze gebruikt haar sleutel niet. De mensen op haar werk, zoals de meisje is in haar tas gegaan. Personeelszaak heeft geen rek in je tas om te gaan. Als jij zit in een kantoor en je tas is een meter daarachter. En je telefoon gaat af. Niemand heeft rek. En het is niet een zaak op telefoon. Is je personal telefoon. Niemand heeft recht om even een meter of 2
in je tas te gaan wanneer je zit in een onderkamer vergadering om te nemen. Dames en heren, deze dingen gebeuren in Nederlands. Oké? En deze man blijven. En het gaat so far dat deze man verkocht de vrouw identity. Oké? En now, de vrouw is in de buitenlanders gegaan. Hij betaalde de mensen in de buitenlanden een heleboel dingen om te doen tegen de vrouw. Het is allemaal uitgekomen. En deze man gebruikt een lieve vrouw en een boodschatte vrouw. Either de vrouw is een notaris of de vrouw is een recruiter or whoever this vrouw is. Die gebruikt een boodschatte vrouw om de reisdocument, die CV. Dat is wat die man heeft gedaan met een maker. Dat heeft een recruitersbureau. Gebruiken een jongstiermaker of Stenbosch. Om de vrouw te vertellen, oh we hebben een band voor jou, bla bla bla. En kan je even je cv sturen. Nou, in dezelfde tijd, de vrouw bedrijf in Amerika stuurt een brief naar Nederlands. En wat gebeurt is dat november 17 de brief is gestuurd. En normaal in een week de vrouw krijgt het omdat ze betaalt voor een service. En round eind november de vrouw belt op de bedrijf en zegt ja, het is nu 2 weken. Ik heb mijn mail niet gekregen. Die zit te zoeken, geen code, geen number. Die kan de mail niet vinden. Nou, dat was een boodschappenvrouw die heeft samen met deze man intercept de mail. En dat was een mail met geld dat moet genomen. En die hebben de vrouw belasting, data en informatie gestolen. Oké, van haar bedrijf in de Verenigde Staten. Neem alle de data en informatie en heb hele brief gestolen. Dames en heren, dit kan niet. Dit is niet van toepassing. Dit is fraud. En heleboel mensen is niet van op de hoogte dat om iemand brief dat ze hebben geen toestemming aan jou gegeven. In de Verenigde Staten is een federal crime. Oké? De FBI kan even een onderzoek even gaan plaatsen. En je krijgt een crime. En als je step in the United States of America, die gaat je in de gevangenis gooien. Omdat je hebt onttrek waar je hebt een brief dat was gestuurd bij de IRS of de overheid. Iets gebeurd. Oké? Dus in Nederland is het anders. Oké? Maar in de Verenigde Staten met mensen post en especially brief. En mensen zaken informatie dat jullie kunnen betalen om iemand anders te nemen. Je weet niet wat je spelen met mensen. Oké? Dus deze situatie, dames en heren, omdat wat ze proberen, omdat nou een onderzoek is geplaatst in dezelfde tijd dat de vrouw mail is vermissen. Dezelfde tijd dat deze jonge man komt bij de Stenbosch vrouw om te vragen voor haar resume. Oké? En nou ze komt achter de speling omdat met de resume en de bedrijfinformatie en dat de vrouw is haar ZZP bedrijf. Dames en heren, de vrouw heeft gekozen om ZZP te worden vanwege dat haar oude werkgever haar belachelijke behandeld. Dat is de meestal van de ZZP'ers, dames en heren, in Nederland, is dat ze werkgever of ze zo mishandeld en belachelijk behandeld, dat die mensen denken, ik liever van mezelf werken. Wat die mensen hebben gedaan bij haar bedrijf, was zeer slecht en ze probeert allemaal onder de tapijt te vegen. Het kost de vrouw haar gezondheid, oké? En wanneer de vrouw probeert het recht te zetten, die laat de vrouw reputation om te schaden, totdat de vrouw in 2012, ze komt terug van de Verenigde Staten, ze zit hier, all of a sudden, police gaat, oh, we willen even een this is how far deze werkgever ging. Een psychic evaluatie. Nou, what the hell? Hallo? Dus de vrouw zei, oké, whatever. Kom.
En de vrouw ging in de tussentijd, de vrouw had niet geweten, die kwam. Krijg je, en this is it. Dus die kwam. Oh, je huis is groot, zo. Hoe lang woon je hier nou? Hallo, dat is niet de reden waarom je komt. Jij wil mijn disrespect om psychic evaluatie. Nou, je komt om een psychic evaluatie te doen of je komt aan de huis te kijken. Nou, dames en heren, dit is een grote spelletje van een werkgever. Dus volgende keer dat jullie zien ZZP'er, ga je neus niet opzetten bij ZZP'er. Het is door wat werkgever heeft bij mensen gedaan dat mensen kiezen om ZZP'er te worden. Denk je dat iedereen dat is ZZP'er wil ZZP'er? Nee, het is door de schaamte wat werkgever heeft gedaan bij die mensen, dat die mensen denken, nee, ik wil niet meer voor een werkgever gaan werken, dat gaat me belachelijk en mijn leven zo kapot maken. En die vrouw denkt, oké. Nou, die mensen, en die vrouw denkt, ja, kom je voor mijn huis of kom je om te vragen, wat is hier aan de hand? En heb je nou, en dit was de vraag, dames en heren, en ik denk, what the hell? Is this hoe jullie creëert een psychic evaluation van mensen? Zie je nou, krijg je brik van de televisie. Dames en heren, waarom kijk je televisie? Oké, is het me? Or is het je? Dus die vrouw en haar partner kijken elkaar en denken, what the hell? Dus ik zeg, wat bedoel je precies? Ik zeg, je kijkt de televisie en je kijkt reclame, omdat de reclame vertelt je wat komt in de aanbieding. Je kijkt de televisie en je kijkt een film. Dus wat precies bedoel je? Nou, dat is de dommeste vraag dat je kan iemand vragen over televisie. Omdat je kijkt televisie. Wat krijg je? Reclame komt op. Wat de reclame vertel je? Oh, Albert Heijn heeft dit in de aanbieding. Oké? Het is het beste daar bij Bijkorf. Het is de dit. Ik bedoel, serieus? Oké. Tweede vraag was, do you drugs? Nee. Ik rook mijn Marlboro. Oké? Dus, dames en heren, dat is geen, excuse me, mijn werkgever heeft mij iets gedaan dat was niet door de bocht. Je hebt me sloten gekopieerd in mijn huis en creëert een heel chaos. En creëert chaos en zit te liggen en bedrikker. En nou, ik zit bij de confrontatie met mijn werkgever. Dus wat ga je aan mij vragen? Omdat ik sta op voor mijn rek? Dus dames en heren, die vrouw is door schande en noemen. Dus volgende keer jullie zien ZZP'er. ZZP'er wil niet ex-ZZP'er. Maar door schande. Door wat ze werkgever heeft ze gedaan bij ze. Ze kiest niet in dat soort van karmatic circle om te gaan. Dus dames en heren, het is niet makkelijk voor ZZP'ers. Oké? En het is een situatie waar deze man is toe ver gegaan. Omdat hij gebruikt, omdat nou mensen in authority ging even zoeken waar de post is. Wie is de eigenaar van het bedrijf. En recognize dat een Ramli of Boodschatten vrouw is in de verleden in Nederland gekomen. En weet u hoe deze vrouw is in Nederland gekomen, dames en heren? Die Stenbok-vrouw is naar de Verenigde Staten geweest. Recognize dat haar data en informatie is verbruiken. Die vrouw, haar huis was ingeborgen in 2012, 2013, whatever. En ze hebben open ticket. En iemand gebruikt de open ticket. Luister nou. De vrouw ging naar de Verenigde Staten. Ze moet even identiteit gaan opzoeken. Ze zit identiteit te opzoeken. Haar paspoort, een Nederlands paspoort. Nederlands paspoort is uitgeronnen. En weet je wat het is? Ze bel de ambassade. En ze krijgen een maand voor ze kunnen een nieuw paspoort krijgen. 1 maand.
In de tussentijd van de 1 maand is wanneer iemand of de vrouw data en gegeven aan een ramli of boodschap de person in Nederlands te komen, dames en heren. Dit is waarom ik zeg tegen jullie, als jij naar de buitenlanden kan, zoek de dikste bij Nederlandse ambassade. Oké? Alright? Zoek het op zodra, want mijn paspoort is vernieuwd in juli. En de vrouw afgebeld, die hebben laat haar Nederlands paspoort uitgelopen. Gelukkig, die vrouw is American citizen. En door die tijd, die maand, is die laat deze ramli of boodschap de person on de vrouw open ticket, omdat de vrouw heeft haar ticket geopend. De vrouw partner return naar Nederlands in januari. De vrouw heeft haar ticket geopend voor een jaar. De vrouw ouders zijn American. En die vrouw is een American citizen voor ze naar Nederlands komen. En de vrouw opent haar ticket voor een jaar. En deze, whoever, heeft de vrouw data en informatie access. Geef deze ramli of boodschap de vrouw ticket en haar informatie in Nederlands om te komen. En dames en heren, dit is wat ik kan laten aan jou vertellen. Het gebeurt. Oké? Dus nou mensen gaan nou recognize, omdat deze persoon, die vrouw is weer terug naar Nederlands. En de dag dat die vrouw, want het duurt lang om het op te lossen. De vrouw was in de vliegveld en de mensen, TSA, weet je, jullie weten dat niet, recognize dat iemand anders heeft de vrouw boarding pass. Dus deze criminal organisatie, omdat die vrouw ging, de vrouw wil terug naar Nederland en ze laat even reizen niet door Amsterdam binnen te komen, omdat mensen zal weten dat ze gaat weg van Amerika, maar ze reist door ergens anders. Ze zijn bij het vliegveld. TSA, ze ging even door de paspoortcontrole. Die zegt, hoeveel baggage heb je? Ze zegt 2. Die zegt, je hebt alleen papier voor 1. Ga even terug naar de balie. Ze ging terug naar de balie. Ze recognize dat haar koffer, dat ze moet prijzen betalen, hoeveel 100 om te zetten, was daar niet. Het was nog steeds daar. En ze zegt, ja, ik heb geen sticker voor de mijn carry-on. Mag ik even, ze krijgt het, ze ging terug. De man was daar niet. De vrouw zegt, oh my god, you been so. Ze zegt, yeah, I knew that my colleague sent you back so you got your boarding pass. I said, yeah. She said, well, someone came with your boarding pass in your name and we recognized that something was very wrong. And the lady stood op en vraag mensen uit de weg te gaan. En ze zei, zorgen dat die vrouw haar vlucht terug naar Nederland. Die mensen recognized that there was a fraud, dames en heren. Toen ik binnen in Europa kwam, die zegt tegen ons, ga even je paspoort veranderen. Omdat de mensen recognized dat je paspoort was veranderd. So dames en heren, als jij denkt, en gelukkig dat ik heb het alles doorgegeven aan de inlichtingdienst over wat was aan het gebeurd. Als jullie denken dat mensen zitten niet fraud te doen, geloof me. En deze ramli of boodschap person, recruiter of ze werken bij een gemeen institution. En waarom? Deze vrouw in 2012 had de vrouw gebeld en zegt, ja, we willen een onderzoek doen over criminality in Nederland. En de vrouw zei, ja, hoe kom je bij mijn nummer? Ja, ik heb je nummer gekregen van de gemeente. Is niet waar, dames en heren. De gemeente gaat mensen nummer niet zo uitgeven. Ook KVK gaat dat niet doen. En de vrouw denkt, oké, ik weet wat jullie zitten aan het spelen. Laat me even luisteren. De vrouw zit te luisteren naar de vrouw en beantwoordt de vraag. En de vrouw recognized, deze vraag is niet echt van een kwijte.
En de vrouw hoorde dat iemand bel over, en het was iemand dat bel customer service van de belastingdienst, dat was in de achtergrond. Ze zit te luisteren en ze hoorde mensen zeggen, ja, we bellen van de belastingdienst, bla bla bla. Dus die vrouw was van boven wat was aan het spelen. Nou, 2012 ging de vrouw haar paspoort veranderen. Die had een van haar achternaam verlaten. Oké, dus de vrouw ging terug. En wanneer ze is in de Verenigde Staten, ze denkt, oh my god, zo is het gedaan. Dus ze verlaten een van de naam. Dus de vrouw en advocaat zitten kijken wat is er aan de hand. En ze laat de inlichting, ze laat de overheid, de Nederlandse overheid weten wat was aan de hand. Nou, deze vrouw, ze zit om, in Nederland, weet je, je gaat je verzekeren, je bent in het buitenland, je gaat je verzekeren, je moet de belasting doen, de vrouw doet haar belasting. 2019, ze zit in te loggen, aan haar digicode, zit daar, en on de telefoonnummer, haar houd telefoonnummer. Toen ze belde nummer, het is Chantal, thuiszorgen. De vrouw zegt Chantal, thuiszorg. De vrouw nou neemt contact op met DigiD en zegt, luister nou, ik ben in het buitenland. 2017 heb ik ingelogd, mijn BTW, mijn belastinginkomsten gedaan. 2018 ook. Waarom is dat nou 2019 mijn oud telefoonnummer met iemand dat heeft de nummer zei Chantal thuiszorgen? Dus de vrouw nou neemt maatregels, bel de overheid, laat even wat gebeurt, dat ze weet dat mensen zitten haar informatie te verbruiken. Dames en heren, dit is een situatie dat is uit de hand geweest. Omdat deze vrouw is achter heleboel reisdocument en verandering. En ze probeert alleen vrouw, deze stembokvrouw, data en informatie te geven. En dames en heren, we gaan even een onderzoek hier even gaan doen. Nou, wat gebeurt is dat ze bel en ze vertelt wat was aan de hand. Ja, oké, je moet dit bellen, dat bellen. Dus die zegt, ja, kan je telefoon, je Nederlands telefoon even laten, zodra wij kan je bellen in het buitenland. Dus oké, fijn, belastingdienst, bla bla bla, DigiD, bla bla bla. Oké, fijn. Wat gebeurt, dames en heren, is dat de vrouw wordt gebeld door een vrouw. En ze zegt, ja, ik had e-mail gekregen en je zegt dat je dit deed. En ze zegt, ja, ik bel je om te laten weten dat je mag niet meer in overheid.nl gaan inloggen. Vanwege dat daar is een spy device on je computer. Nou, dames en heren. Hoe dat jij zit in de Verenigde Staten. En jouw DigiD, nou 2 jaar heb je het gebruikt. En jouw DigiD, iemand anders telefoonnummer is on your DigiD. En je belt in Nederlands en iemand gaat je bellen. Ik weet het niet als ze belt vanuit Nederlands, maar ze spraakt Nederlands. Dus ik kon iemand van de Antillen. Oké? Oh, ja, je mag, ik zeg, pardon? Ik zeg, nou, hoe weet jij dat de spyware zit aan mijn computer? Ik dacht... En ik laat haar even praten. En ja, en je moet mij bellen en laten weten wanneer kom je terug. Nee, dat ik denk echt niet. Jij bent een deel van deze criminal organisatie. Dames en heren, er is geen manier dat een vrouw gaat je even opbellen. Want een speling was hier gebeurd vanwege doordat... je doet je BTW, je bent ZZP, je doet je BTW, je bent toch in de Verenigde Staten, je werkt maar, je doet toch je BTW. En ze zegt, ja, waarom sloot je bedrijf niet af temporary? Nee, waarom? Ik ben hier, ik ben van remote worker. En dus weet je, je zat daar en je zit te luisteren naar de vrouw en je recognized... Ho. Jij bent connected met de criminal organisatie. Maar dames en heren, er is geen
Geen manier, dames en heren, ik ga dit aan jou vertellen. Dat iemand, dat is geen IT-specialist, gaat even aan jou vertellen, wanneer je bent niet ingelogd in override.nl, dat er is een spyware op je computer. Hoe weet zij dat? Dus dames en heren, soms je krijgt informatie en mensen gaan even informatie over anderen vertellen. There is a kern to de waarheid. Ga op zoek naar de kern van de waarheid. Want als iemand gaat aan jou vertellen wat is gebeurd. Dit is vreselijk, dames en heren. Het heeft de vrouw haar leven gekost. De vrouw, kind is vermist. Omdat de mensen recognize dat die vrouw komt achter wat is gebeurd. Is een groot criminal organisatie. De kind zegt, man, je kan dit niet vechten. Laat die override het opzoeken. Omdat de vrouw kind recognize that it was a huge criminal organisatie. De vrouw kind zegt, mam, word voorzichtig. Dames en heren, als je gaat behoorlijk over iemand even gaan doen aan een ZZP'er, word voorzichtig, oké? Omdat deze mensen hebben heel veel gemaakt. Door de tijd dat de persoon die vrouw paspoort moet veranderen. Dames en heren, there is a criminal organisatie. En wat ze doet is dat European dat hebben dubbel nationaliteit met Verenigde Staten en Canada. Wat ze doet, daar ze als je bent geboren of je hebt getrouwde naam of zo. Ze laat eentje vallen en dat is wat de vrouw, want de vrouw ging haar paspoort. Dat was wanneer alles begon te veranderen, is 2012. De vrouw ging haar paspoort te veranderen. Die vrouw kijkt haar aan en zegt, je bent Nederlandse, je hoeft de andere naam te hebben. En ze zegt, nee, dat is goed, ik moet het best wel houden. En de vrouw had haar paspoort ingediend. En wanneer de vrouw krijgt haar paspoort terug, die andere naam was daar niet, alleen haar geboortenaam. Dus de informatie was al veranderd van 2012. En wanneer zij nou is in de Verenigde Staten geweest en recognized dat haar data was veranderd. En ze vraagt van een afspraak om haar paspoort te veranderen. Dat is wanneer die geeft de vrouw een maand de tijd. En tussen de maand is wanneer ze heeft haar informatie aan een lieve vrouw kunnen geven in Nederlands om te komen. Dames en heren, identity theft is niet alleen in het buitenland, maar het is in Nederlands en het is ook bij corrupt people, oké? En het heeft niet te maken dat is Nederlandse, want Nederlandse is hier niet achter. Het is buitenlanders dat wonen in Nederlands, spreekt Nederlands en creëer chaos en is connected met een criminal organisatie. En dit is waarom ik advise ZZP'er zorgen dat je adres is daar. Bewijs, use info. Dat geeft je bedrijven en mensen recognize dat info. Dat is een oplicht en gelicht. En dat is een goede bedrijf. Dat is de e-mail. Any e-mail dat staat met info. Dat is wat je moet gebeuren. Dames en heren, ik heb alles aan wat gezien. Maar dit was de meest vreselijk. Ik heb het ooit gezien. En deze Ramli of boodschatten is een boodschattenvrouw. Deze vrouw en haar man hebben heleboel geheim. Deze vrouw en haar man zit dit te doen voor een heel lange tijd. Zonder dat de Nederlandse overheid is van op de hoogte wat deze vrouw en haar man zit te doen. En het is een vrouw dat is in een ondernemer dat heeft access to data en informatie. Dames en heren, word voorzichtig jullie ZZP'er, omdat je data en informatie wordt verbruikt. En trouwens, je moet even je informatie gaan beschermd, oké? Deze vrouw heeft heel veel meegemaakt vanwege dat deze vrouw. En
Toen ze was aan de telefoon met de vrouw. Ze zitten in het buitenlanders en de vrouw zegt tegen haar, ja, je mag niet meer aan overheid.nl even gaan inloggen omdat there's a spyware on the computer. En de vrouw denkt, oh, even wachten, ik ken je stem. En de vrouw recognized it was the vrouw that belde haar in 2012 over criminaliteit. Wanneer de vrouw heeft gezien en access haar informatie. De vrouw informatie is geheim. En dit is wat ik zeg tegen mensen. Zet je informatie bij de gemeente als geheim. Vanwege dat mensen hebben geen respect van andere mensen identity. En door de verandering in Nederlands te gebruiken. Recruiters om je data en informatie te krijgen. Oké? En zodra de vrouw zit in de Verenigde Staten. En wanneer ze neemt contact op met de overheidsinstantie. Dat vrouw bellen en zegt, maak geen zorgen, je paspoort is digitaal. Oké? Als de vrouw komt terug in Europa. Die scan en zegt, ga naar de gemeente je paspoort veranderen. Omdat ze recognizen dat de vrouw paspoort in het buitenland was ding. En de vrouw moest even haar paspoort. So dames en heren, dit gebeurt ook in Nederlands. Oké? En het is een situatie waar het heeft niks mee te maken met Nederlands. Het heeft mee te maken met buitenlanders Nederlands. Dat hebben access to data en informatie. En ze maken misbruik daarvan. Dames en heren, ik hou van jou. Bescherm jezelf. Bescherm je identiteit, je informatie. Namaste.